Oké, dan stel ik gewoon voor dat we zo zoetjes aan beginnen. Voor de mensen die het al wel gelukt is om binnen te komen bij dit webinar over risicogestuurd maaien. Allemaal van harte welkom namens de Community of Practice Beken en Rivieren. Dit is ons tweede webinar. We hebben ook gezegd, na een serie van drie gaan we het ook evalueren binnen de Community of Practice. Maar we zijn gestart om maandelijks een webinar van een uur te organiseren. En dit is het tweede webinar in die rij. Hartelijk welkom. Dit webinar, Risicogestuurd Maaien, is voorbereid door een voorbereidingscommissie vanuit de COP Beken en Rivieren. Degene die dat gaat presenteren, zullen zich daar ook even zelf voorstellen. Dat zijn een aantal mensen uit het Waterschap Vrije Veluwe. Al bij voorbaat dank voor jullie input. Voor de mensen die ingelogd zijn, wat betreft de interactie, verzoek ik de mensen zoveel mogelijk gebruik te maken van de Q&A-functie op uw scherm. Dus bij Q&A kunt u vragen stellen aan de betreffende presentatoren. En die zullen dan straks ook zo goed mogelijk beantwoord worden na de presentatie. De presentatie zelf wordt opgenomen. En de discussie en de vragenronde na de presentatie niet. Dus u kunt daar zoveel mogelijk ook gebruik van maken. We zijn inmiddels bijna aan de 130 participanten. Dus ik stel voor dat we gaan beginnen. En ik kijk even naar Bart, want we hadden ook nog, geloof ik, even een poll om even te kijken wat voor vlees dat we in de kuip hebben vandaag. Klopt dat, Bart? Ja, die staat klaar. Ik hoop dat Michel hem tevoorschijn kijkt. Daar komt hij al. Zo makkelijk gaat dat, Ernest. Ja, nou, dat is hartstikke mooi, Bart. We hebben twee vragen voor u. Uit welke organisatie bent u afkomstig? En u kunt daar uw keuze maken. En wat is uw functie? Zit u meer in het onderzoek, of meer in het beleid, of in de uitvoering, in het beheer? Ook die vraag kunt u daar beantwoorden. En als het goed is, dan krijgen we daar dadelijk een klein overzichtje van. Dus ik geef u even de gelegenheid om uw keuze te maken. Pak vooral de keuze die het best past bij uw huidige organisatie en uw huidige functie. Dus niet de gewenste organisatie en functie, maar uw huidige organisatie en functie. Dan kijk ik even of er al een staartje van te maken is. Kijk, de waterschappen zijn goed vertegenwoordigd, zie ik. Ook de provincie en een aantal adviesbureaus. Wat betreft de functie, zie ik dat we een hele mooie mix hebben tussen beleidsmedewerkers, beheerders en adviseurs en onderzoekers. Maar vooral heel veel adviseurs, dat is ook verrassend. Welkom allemaal en ik stel voor dat we nu snel gaan beginnen met de presentatie. En Robin en Jan, jullie mogen je daar ook even zelf voorstellen. Ik geef aan jullie het woord. Ja, dankjewel Ernst voor de aankondiging en de uitnodiging dat wij hier wat mogen vertellen over risicogestuurd maaien. Ja, ik zal mezelf even voorstellen, ik ben Robin Buiting. Ik mag werken als ecoloog bij Waterschap Vallei en Veluwe. En ik hou me veel bezig met advisering en vooral op praktisch gebied, zoals ook beheer en onderhoud. En daarvoor werk ik veel samen met gebiedsbeheerder Jan Veldhuis. Die kan het beste zelf even vertellen wat hij doet en wie die is. Ja, ik ben Jan Veldhuis, gebiedscoördinator bij Vallei en Veluwe. En ik doe hoofdzakelijk aansturen aannemers en zorg dat de boel buiten goed loopt, zeg maar. In de zin, ruwweg gezegd, zeg maar. Ja, nou ja, dat klopt. We hadden een mooi filmpje, maar net bij het testen bleek dat het geluid het niet deed. Dus het filmpje komt later naar jullie toe, dat jullie toegestuurd. We willen het graag hebben over risicogestuurd maaien. We willen even wat bespreken van, nou ja, hoe zou dat er in de theorie uit moeten zien?
En hoe pakt dat uit als je dan samen met bijvoorbeeld gebiedsbeheerders zoals Jan ermee aan de slag gaat? Waar loop je dan tegenaan in het veld? Want er zijn een hoop mooie woorden, maar hoe geef je dat in daden weer? Allereerst... Robin, voordat je verder gaat, wil ik even nog voor de mensen die meekijken en meeluisteren zeggen dat nou, mochten er vragen tussentijds zijn, dan kunt u de Q&A-knop gewoon daarvoor benutten. En u kunt de vraag ook waarderen. Dus als u zegt, nou, er zit een hele goede vraag bij, dan kunt u daar ook een duimpje aan vasthangen. En de vragen met de meeste duimpjes, die worden straks het eerst behandeld. Dus doe uw best om een zo goed mogelijke vraag te stellen. Robin, aan jou het woord. Ja, nou, als waterschap Vallei en Veluwe zijn we al een aantal jaar bezig, hè, naar het kijken van nou, hoe doen we ons beheer en onderhoud en hoe kunnen we dat aanpassen, zodat het ook in de toekomst goed bestendig is. En ik wil graag eerst ook beginnen met een poll. En eigenlijk de vraag aan jullie van, zie je de watergangen in je eigen omgeving veranderen door ander beheer en onderhoud? Ik denk dat er heel veel mensen zijn uit heel het land, dus ik ben gewoon benieuwd of jullie veranderingen zien. De vraag is van, ja zeker, ben je een klein beetje, nee ik zie geen veranderingen, of D, geen idee, ik kijk niet in watergangen. Ik ben benieuwd wat jullie zien, als het goed is, komt de poll er zo in. Ja, misschien even de vraag aan de co-host om te kijken of we de poll er zelf tussen kunnen... hier komt hij al. Kijk, ja. Kijk, nou, de vraag van Robin, die mogen jullie beantwoorden. Ja, dus zien jullie in je eigen omgeving de watergang veranderen door beheer en onderhoud. Dus niet door inrichtingszaken. Dan ben ik benieuwd wat eruit komt. Als Michelle een uitkomst heeft. Ja, als de mensen op submit drukken, dan wordt die doorgegeven. Nou, kijk. Je mag hierop reageren, Robin. Kijk, goed om te zien dat antwoord D maar heel weinig is ingevuld. Tegen die mensen wil ik toch adviseren om vaker op in de sloot te kijken. Dat is best leuk. Maar we zien toch dat het grootste deel veranderingen ziet. Ja, er wordt toch vooral een klein beetje gezegd. Ik denk dat we dat beeld ook wel herkennen, Jan. Ja, en een groot deel wordt ook wel ja zeker gezegd. Dat is mooi om te zien. En even kijken wat ik hier... Ja. Nou ja, wat het eigenlijk is, hè, we zagen net dat er maar 3% niet in de sloot kijkt. En 97% kijkt wel in de sloot. Wat wij merken is dat iedereen met ons werk meekijkt. En we hebben daar een heel mooi platform voor, hè, Twitter, waar iedereen lekker zijn mening kan geven. En dat gebeurt dus ook op het moment dat we vaak vanaf juni gaan maaien. Dan zien wij allerlei tweets voorbij komen met vragen, met opmerkingen, met complimenten, met commentaar, van alles en nog wat. Nou, niet alleen via Twitter gebeurt dat, maar ook de telefoon staat roodgloeiend bij Jan. Die vooral vanuit agrarisch gebied vragen krijgt. Ik meer vanuit de groene kant. Van waarom maaien jullie zoveel? En Jan zal waarschijnlijk vooral vragen krijgen. Waarom maaien jullie zo weinig? Ja, wanneer komen jullie een keer? Meestal. Precies, dus er zijn allerlei belangen. En iedereen vindt er wat van. En ik ben eigenlijk wel benieuwd of jullie in de chats kunnen aangeven. Van ja, als je ook een tweet zou mogen geven in het kort. Wat zouden jullie dan aan het waterschap willen tweeten? Het mag van alles zijn. En als het goed is, kan ik die dan ook zien. Hebben we deze vraag ook in de poll staan of nu via de chat. Ik zie al twee dingen voorbij komen, maaien of baggeren. Nou ja, de bedoeling is maaien. Nu weten we dat baggeren stiekem soms ook wel voorkomt, maar dat is absoluut niet de bedoeling. Iemand geeft aan minder rigoureus maaien. Waarom niet varken, harken? Het hoeft allemaal niet zo strak en netjes. Waarom het hele profiel maaien als het hele jaar onder water in heeft gestaan? Of wij de oren niet te vaak naar de agrariërs laten hangen.
niet meer zomermaaien. Nou ja, als ik zo even heel snel er doorheen scroll, dan blijkt het toch dat er veel behoefte is aan een andere manier van onderhoud dan dat we in het verleden deden. Ik weet niet wat jouw beeld is, Jan. Ja, dat klopt. We moeten gewoon veranderen, denk ik. We krijgen vragen overal vandaan. Dus daar vraagt om aanpassing en dat doen we volgens mij ook wel behoorlijk. Maar ja, soms dan zien ze dingen die ze niet willen zien. Hè. En soms zit er ook gewoon een verhaal achter waarom we iets doen. Dus ik vind die tweets vind ik altijd een beetje lastig. Ja. Ik spreek liever de mensen zelf en dan kan je uitleggen wat je doet. Ja, en daarom is het denk ik ook mooi dat we vandaag ons verhaal kunnen doen. Hè? Van, nou ja, daar lopen wij tegenaan. We hebben een aantal beleidsstukken of kaders, hè, waar we rekening mee houden in het onderhoud. Dat is de blauwe omgevingsvisie en het blauwe omgevingsplan. Dat is een heel hoog over verhaal van nou ja, waar wil het waterschapslijn Veluwe in de toekomst heen. We hebben de welbekende KAW, waar natuurdoelen aan vastgekoppeld zitten. We hebben te maken met de wet natuurbescherming en de gedragscode. Ik zag die net ook al in de chat voorbij komen, dat we ons daar beter aan moeten houden. We hebben de pijlbesluiten, waar gewoon staat aangegeven wat het minimum en maximum pijl is in gebieden waar we als waterschap aan te werken hebben. Bij Waterschap Plein Veluwe hebben we ook een beleidsnota biodiversiteit, waarin het bestuur heeft gezegd van nou, we zouden wel een stap extra voor biodiversiteit willen doen. Wat actuele dingen, hè, droogte, zoals water sparen, waar we nou de afgelopen 3 jaar wel erg mee geconfronteerd zijn, ja, met de droogte. En de wensen uit de omgeving. Hè, elk gebied, elke aanliggende eigenaar heeft ook wel weer zijn wensen en belangen. Daar moeten we ook als waterschap naar kijken. En met dit alles in ons achterhoofd moeten we het onderhoud gaan bepalen voor de watergang. Als waterschap Plein Veluwe hebben we dus gekozen om risicogestuurd maaien te hanteren. En ik heb hier bewust even achter geschreven de theorie, want dit zijn de mooie woorden van hoe we het zouden moeten doen. En wat we eigenlijk willen bereiken is dat het watersysteem beter bestand is tegen klimaatveranderingen. Het is alles waar we mee te maken krijgen, hè, met droogtes, met meer regen in de winter, met stijgende temperaturen, ons daarop aan te passen. En daar komt erop neer dat we per watergang beter gaan kijken wat er echt nodig is. Wat moet er gemaaid worden, hoeveel, hoe vaak en met wat voor machines. En uiteindelijk bepaalt het risico op wateroverlast of watertekort en de ecologische waarde, hoeveel we gaan maaien, of we gaan maaien of dat we het laten zitten. Wat willen we met deze werkwijze bereiken? We willen nog steeds, net zoals vroeger, zorgen voor een goede aan- en afvoer van water. Dat blijft altijd belangrijk. Nu we de droogtes hebben gezien van de afgelopen 3 jaar, willen we eigenlijk ook zoveel mogelijk water vasthouden. Dat is vaak ook wel de groene stuw genoemd. Daar zullen we straks nog even wat meer over vertellen. We blijven proberen om wateroverlast te voorkomen, ook tijdens piekbuien in de zomer. Dat het systeem er altijd klaar voor is om dat aan te kunnen. We houden rekening met de beschermde planten en dieren. Niet alleen dat, we proberen dan ook wat extra's te doen voor de biodiversiteit. Dus dit is wat we willen bereiken met deze werkwijze. Ik ben wel benieuwd als jullie deze doelstellingen zien, waar je zelf voor zou kiezen. Hè? Wat vind je het belangrijkste? Mag ik zelf ook kiezen? Kijk. Ben ik benieuwd wat eruit komt. Ik heb een vermoeden. Een bang vermoeden. Zeg maar. Dan kunnen we kijken of dat klopt dadelijk. Goed. Ik heb het vermoeden en stiekem ook dat er wel dat F eruit komt. Als het in ieder geval als hoogste score.
We gaan het zien. Maar we gaan het zien, inderdaad. Kijk. Kijk. Eén punt voor Robin. We moeten toch voorspellers worden, Jan. Ja. Ja, toch nog wel onmerkelijk dat ik zie dat er toch 19% kiest voor zorg voor goede aan- en afvoer als nou ja, het belangrijkste. Maar ja, wat we dus vaak zien, hè, wat we dus ook als waterschap willen, hè, dat is toch meer die F, alle doelen. Dat is mooi gezegd, maar dat maakt ook dat we een uitdaging hebben. Tenminste, Jan als gebiedsbeheerder. Ja. Want hij heeft de schone taak om deze doelen nou ja, terug te laten komen in een watergang. Ja, daarom, we moeten gewoon in januari een weersvoorspelling voor het hele jaar hebben. Hè. Dat is het ideaalste. Ja, nee, dat zou inderdaad het ideaalste zijn. Dat hebben we niet. Dus betekent nou ja, dat we samen met Jan vaak om tafel zitten, bellen, appen, het veld ingaan om te kijken van nou, hoe kunnen we deze doelen nou een vorm gaan geven in het veld. Nou ja, om onze onderhoudsmethode te bepalen, dat doen we vaak nou ja, maart, april, hè, zo'n beetje. Vaak ook nog wel eigenlijk iets te laat, hè, aan de late kant. Nou, dan hebben we een aantal zaken waar we op letten. En dat is het type watergang. Dus hebben we te maken met een sloot, hè, een boerensloot, of hebben we te maken met een KW-watergang, hebben we te maken met een snelstromende beek. Dus we kijken naar wat voor type watergang hebben we. We kijken naar de omgeving. Ligt het in het bos? Ligt het in een agrarisch gebied? Hoe is de bereikbaarheid? Dat bepaalt ook met wat voor machines je kan komen of dat je het met de hand moet doen. En we hebben het ecologisch werkprotocol wat voorschrijft hoe je in ieder geval minimaal moet werken om aan je zorgplicht te voldoen en aan de wetgeving. En wat ook een hele belangrijke is, daar kan Jan iets meer over vertellen, de ervaring van beheerder, die speelt hier ook zeker mee. Ja, je weet gewoon, wanneer het land droog is, is het mooiste werk om te onderhouden. En wanneer het land kaal is, die agrariër heeft gemaaid, of die aanliggende eigenaar, dan kunnen we de makkelijkste door hebben, het minste gezeur, zeg maar. En ook welke soorten zitten er, waar laat je wat staan, dat is nog wel eens een puntje om te doen. Maar. Ja, klopt, Jan. Nou, we hebben verschillende manieren, hè, hoe je kan maaien, hoe je vegetatie kan laten staan. Ik heb hier even twee voorbeelden. Het stroombaar maaien, dat je aan beide kanten van de watergang, zowel op taluut als in het water, kan sparen, dat je alleen vaak met de maaiboot of met de maaikorf doorheen gaat om het diepste deel van de watergang te onderhouden, zodat je altijd een goede aan- en afvoer kan garanderen. Maar dat is wel een toepassing die je nou, vooral in weteringen denk ik kan doen. Dat doen we denk ik ook het meest in weteringen, Jan. Ja, dat klopt. Dat klopt. Het mooiste is als er gewoon een ecoloog, een hydroloog en een gebiedsbeheerder op die machine zit. Dan weten we precies waar we wat moeten laten staan en waar we moeten maaien. Dus zo moeten we dat een beetje uitvinden, hoe dat gaat. Ja, dat zou het mooi zijn. Helaas mag dat nu niet met z'n drieën. Nee, daarom. nou ja, we hebben ook het eenzijde maaien. Dat is denk ik wel wat we het meest terugzien straks in ons gebied. Dat we aan één kant de vegetatie blijft staan. We passen dan ook, we noemen dat een beetje de RAVO-methode toe. Dat aan de kant waar je de vegetatie laat staan, dat je ook vanaf die kant werkt. Waardoor je de vissen in de vegetatie drukt. Zodat die niet meegaan de kant op. Tenminste, dat proberen we te doen. Ja. En zo proberen we ook aan onze zorgplicht te voldoen en aan de wet. En dat hebben we eigenlijk dit jaar steeds meer ingevoerd, Jan, of niet? Ja, dat klopt. We hebben nog steeds die man of die machine, die is nog steeds gewend dat die afgerekend wordt op het schoonmaken. Dus alles wat die laat staan, dat keuren we vroeger af. En nou om maar grof te zeggen, hoe ruwer, hoe beter dat die is. Daar belonen we hem voor. Niks is meer zwart-wit. En dus het is wel moeilijker te beoordelen voor ons. En wat is goed en wat is fout? Wanneer krijg je slecht weer? Wanneer komt die piekbui? En we hebben 25% sparen. Ja, wat is 25% sparen? Waar doe je dat?
Dat blijft altijd weer even een beetje zoeken. Ja, ja, dat is ook wel heel erg afhankelijk van de machinist. Ja. En van degene die hem aanstuurt, hè, wat dan uiteindelijk het resultaat in het veld gaat worden. Ja. Ja, het is de kunst van het sparen. Dat is een uitspraak die Jan wel eens gedaan heeft in gesprek met mij. Ja. En Jan, misschien kun jij eens uitleggen van ja, wat bedoel je daar nou mee? Nee, ja. Van, het is de kunst van het sparen. Ja, we zeggen gewoon, we moeten 25% sparen, staat er op een gegeven moment op een watergang. Ja, waar laat je daar staan? Waar kun je de meeste winst halen in een watergang? Dus is het dat in de natte, dat bovenste droge stukje, dat heeft volgens mij weinig waarde dan. Dus dan zoek je het in overgang tussen nat en droge. Maar ja, wat staat er dan? Hè? Laat je brandnetels waar die aanliggende eigenaar niet blij mee is, laat je die staan. En daar moeten we nu eigenlijk de weg in zien te vinden. Wat is goed om te laten staan? En wat voor de groene stuw maakt het eigenlijk niet uit. Maar voor de soort moeten we daar iets meer focus op gaan leggen, denk ik. Ja, want ik zie het inderdaad ook al in de chat voorbij komen. Hè, van hoe ga je om met houtopstanden en dat soort zaken. Nou ja, daar moet je dus ook op sturen. Als je plekken hebt waar je geen houtopslag wil, dat je dan toch die kant gaat maaien of eventueel vaker maait. Ja, dat klopt. Geen onderhoud is ook niet altijd goed. Hè. Nee, dat hebben we op sommige stukken ook gezien. Dan doe je gewoon een paar jaar niks en dan worden het alleen maar ruige kruiden. En dan zegt Robin weer van je bent allemaal mooie soorten, zijn kwijtgeraakt. Dus zo kan het ook gaan. Hè? Door onderhoud is ook beheer. Ja, dat klopt zeker, Jan. Ja, we hebben nu een beetje de theorie behandeld. Hè, van nou ja, wat zijn onze doelen, waar willen we heen? We hebben plaatjes gezien. Met tekeningen van nou, hoe zou dat er ongeveer uit moeten zien? Afgelopen jaar in juni ben ik samen met een ecoloog Geert Willink op pad gegaan om gewoon eens het hele gebied door te rijden te kijken van nou, hoe ligt dat er nu bij hè, met al deze uitgangspunten. En ik heb een paar van die foto's van verschillende typen watergangen, verschillend door ons gebied, die in de presentatie gezet. En die wil ik gewoon even rustig voorbij laten gaan zonder commentaar. Kijk er eens goed naar en dan wil ik die foto's zo meteen met jullie bespreken. Kijken van, nou, wat voor beeld hebben jullie erbij en wat roept dat op? Ja, dit waren een aantal foto's van ons gebied hè, in juni van gemaaide sloten, weteringen of beken. En nou ja, ik ben wel benieuwd wat jullie reactie is als je deze foto's voorbij ziet komen. Daar komen de eerste reacties al aan. Ik zie vooral herkenbaar, wisselend beeldverscheidenheid. Ik zie mooi voorbij komen. Ik zie dat het nauwelijks over beken gaat. Het gaat ook over beken. Jan, wat is jouw beeld als je dit zo voorbij ziet komen? En jouw beeld van de foto's ook? Ja, je hebt overal beelden van. En bij elk beeld is misschien een verhaal. Ik heb ook wel eens, ik heb watergangen waar een plantje staat die heel slecht tegen concurrentie van andere soorten kan. En die maaien we in juli helemaal kaal. Om dat ene plantje te behouden. Dus dan heb je bijna droge watergang die dus helemaal kaal is. Maar waar wel een reden voor is dat we die kaal gemaakt hebben. En we zijn gewoon nog de machinisten eigenlijk zeg maar aan het opleiden hoe het beste is. We hebben ze gewoon niet in de hand. We hebben heel veel watergangen. Dus er moet eigenlijk gewoon een goed OBS-systeem komen waar je dus dit in kunt zetten. En dan
Dan moeten ze gewoon, zo gauw als het weer slecht weer wordt, dan gaan ze weer de knop weer om en dan gaat het, denk het water moet weer weg. Maar ja. Dan moeten we gewoon nu even de weg in zoeken. En ik denk dat we met elkaar in gesprek, dat we daar dit jaar een heel eind mee gekomen zijn. Maar... Ja, nou, dat denk ik ook. Want ja, ik vond het ook een heel wisselend beeld en ik heb me soms ook... enorm verbaasd, hè? Want ik zag ook hartstikke droge sloten die we helemaal volledig gemaaid hadden. En als je dan terugdenkt aan risicogestuurd beheer, dan denk je van nou, hier was toch geen risico, hè? Tenminste als je daar buiten in het veld staat met mooi weer, de zon scheen, hè? Dat is ook altijd gevaarlijk. Want dat is... Ja, ik natuurlijk altijd terugkrijg van Robin, jij gaat alleen maar naar buiten als het mooi weer is. Dat is, dat is ook zo natuurlijk, maar... Maar er kan ook een overstort op zitten, hè? Dus waarom zou we in een overstortsloot zoveel laten staan en wordt die alleen maar behangen als die overstort over losgaat. Dus daarom maai je sommige sloten ook helemaal kaal en dan krijg je dus wisselende reacties op je. Ja, maar wat ik er wel aan overhoud is van dat we echt op een aantal plekken, en dat kun je ook terugzien op de foto's, hè, dat het eigenlijk gewoon een heel mooi beeld geeft, dat er toch echt die taluds blijven staan, dat je in het water ook echt vegetatie kan terugvinden. Nou ja, en af en toe, zeker als ecoloog, zou je dat nog wel meer willen zien. Dan ben je toch niet heel snel tevreden. Dan wil je bijna in elke sloot wel vegetatie terugzien. Maar op het moment dat je in gesprek gaat met Jan of een van zijn collega's, dan komt dat verhaal er altijd wel. Hè, van dat het een overstot of het is een sloot die enorm gevoelig is voor regen. Hè, dus als er dan die piekbuien komen, dan moet die sloot gewoon schoon zijn. Of er zijn afspraken met de omgeving. Nou ja, er zijn echt tal van belangen. En we hebben ook wel wat dilemma's in dat andere manier van onderhoud. En die willen we nu graag even een paar van bespreken. We hadden net al even benoemd, hè, van ja, nu is het droog en kan ik werken zonder schade te veroorzaken aan het land van een ander. Ik denk dat dit wel een van de gehoorde argumenten is als ik vraag van joh, waarom is die sloot schoongemaakt? Ja, we konden er nu bij, het was nu mooi weer. Ja, we daarom. Er overheen. We gaan ook niet bij de mensen door de tuin rijden als nat is. Dus zo probeer je een beetje ertussenin te gaan zitten. Hè? Ja. Ja, want dat is natuurlijk moeilijk, hè? Want wij als waterschap doen het onderhoud vaak vanaf het land van een boer of van een natuurorganisatie. Het is niet altijd onze eigen grond. En als je risicogestuurd gaat maaien, dan wil je eigenlijk zo laat mogelijk gaan maaien. En maar dan kan het ook zijn dat er al mais groeit, maar het kan ook zijn dat het dan net natte periodes zijn, dat je er niet meer bij kan. Dus vaak zie je dan toch dat er wel gemaaid wordt uit voorzorg, toch Jan? Ja, dat klopt. We moeten risicogestuurd, dus hoe ver laat je dat risico gebeuren? En dat blijft toch moeilijk. En ik heb al horen zeggen, ook van gebiedsbeheerders, ja, als het mooi weer is, dan durf je veel aan. Maar op het moment dat het gaat regenen, word je als gebiedsbeheerder ook wat kritischer. En ben je toch geneigd om de sloten wat schoner te maken dan dat het eigenlijk zou moeten. Daarom, we hebben nu 3 droge jaren, dus we hebben helemaal geen idee meer van wat het risico is. We hadden misschien wel de hele zomer niks hoeven te doen. Maar ja, het kan zo per jaar weer anders zijn, hè. Ja. Ja, dus dit is wel een van de dilemma's waar wij in ieder geval tegenaan lopen. En ik ben dan ook straks benieuwd na deze presentatie, als we met elkaar in gesprek gaan, hoe dit ook bij andere waterschappen gaat. En hoe ze daar ook mee omgaan, hè, eventueel met de schade die je bewust maakt. Hè. Als je zegt van nou, we laten de vegetatie toch zo lang mogelijk staan. En we gaan het pas maaien in natte periodes. Er ontstaat schade, gaan we dat dan vergoeden of hoe ga je daar dan... mee om. Ja, en ook wateroverlast, hè? Gewoon door het niet schonen en wat onderloop. Ja, precies. En waar we dan bewust voor kiezen, hè? Dat we het dan niet schonen. Nou, dit is een wat meer ecologische dilemma, hè? Want door minder te maaien houden wij water vast. Maar ja, dit gaat wel, of dit kan ten koste gaan van de stroming en de ecologische waarde in een beek.
Deze komt wel vaker terug, want dan bel ik een gebiedsbeheerder op in de zomer van joh, wat zit hier weinig stroming? En dan krijg ik hem terug van ja, Robin, dat is je eigen schuld. Ja. Want jij wil dat we minder maaien. En al dat water blijft bovenin in het systeem hangen. Nou, dit vind ik zelf wel een hele lastige. We merken het ook bijvoorbeeld met bladscheppen in sprengkoppen. Maar ja, hoe ga je daar nou mee om? En dit vraagt wel heel veel maatwerk. Dat je dus, nou ja, dusdanig maait dat je één stroming houdt, maar ook dat je hele systeem niet leegloopt en al je water richting zee gaat. Nee. Dit vind ik zelf nog wel de lastigste. Ja, als je te veel maait, dan raak je stroming kwijt en maai je te weinig, heb je ook geen stroming. Blijf gewoon een dingetje, ja. Ja, en nou ja, goed, in onze beek kunnen we dat ook nog wel met handwerk doen. Hè. Dat gaat op zich wel aardig goed, omdat je dan vrij goed kan sturen. Met de maaikorven die we natuurlijk hebben, van hoe breed zijn die 3-4 meter? Gaat dat natuurlijk vaak al iets lomper. Ja, en met handwerk weet je gewoon, als je heel lang wacht, dan heeft die man in een handwerk ook heel veel werk. Hè. Dus soms dan denk je van nou, dat is dan ook niet meer menselijk om, om zulke pakken uit die beek te laten halen met de hand. Ja, precies, want het moet werkbaar blijven, ook ja. Abotechnisch ja. Voor de mensen. Ik had één vraag even tussendoor, Robin. Hoeveel slides heb je nog staan? Want ik denk dat een aantal dilemma's dadelijk ook via de vragen binnen gaan komen of al binnen zijn gekomen. Nou, dat hadden we ook gehoopt. We hebben nog één dilemma. Ik denk nog twee pagina's. Dus dat komt goed uit. Sheets, natuurlijk. Dit is ook een veel gehoorde die ik hoor bij de gebiedsbeheerders. Hè, van, nou ja, als we de taluds niet maaien of minder maaien, dan ontstaan de kale plekken. Dus dat de vegetatie op een gegeven moment groot wordt en gaat afsterven, maar ook gaat hangen. Ja. Waar de oever verzwakt en waardoor de oever ook kan inzakken. Langs wegen. En dat inzakt, dan moet dat eigenlijk hersteld worden met beschoeiing. En is dat dan wat je wil? Hè, dat we alle watergangen weer beschoeid hebben? Ja, dat is vooral ook langs wegen. En dan denk je van, nou, daar kunnen we makkelijk bij. Dus dat laat maar staan. En dan worden die kanten zo door, dat het gewoon voor de wegbeheer ook een probleem wordt. Ja, dus deze hoor ik ook vaak terug. Ja, dus ik denk dat het voor niemand wenselijk is dat we nog meer beschoeiing krijgen in ons gebied. Dus daar waar we het kunnen voorkomen, doen we het liever niet. En dat betekent eigenlijk wel dat je ook, toch wel elk jaar ook je droge taluds moet maaien. Maar dat kan natuurlijk best wel gefaseerd. Het hoeft niet allemaal tegelijk. Nee, klopt. Maar dit zien we toch ook wel terug in ons gebied. Dit is onze laatste sheet. Wat wij belangrijk vinden, Jan en ik, dat is dat je sowieso met beheer doelen kan halen. Dus dat ongelooflijk belangrijk is. Dat je niet kan zeggen van, nou, we beheren niet meer of... Stop ermee. Maar wat ook heel erg belangrijk is, dat je goed naar elkaar luistert en dat je begrip hebt van iedereen's vakgebied. En dat je uiteindelijk echt samen dit onderhoud gaat uitvoeren. Ja. Een grote soep maken, hè? Alles erin gooien, klutsen. En daar moet wat uitkomen waar iedereen tevreden mee is. Ja. Oké, dankjewel Robin en Jan voor deze toelichting, deze presentatie.